Hallo! Hallo. Wat een schatje! Ja, het is wel een blikvanger natuurlijk, hè? Ja, zeker ja. Hij staat te koop. Nee! Het is ideaal. Wat komen jullie doen? Hoi, Hoi. Bas. Loïke. Staat hij echt te koop? Ja. Hij staat bijna te koop. Hij wordt klaargemaakt om te verkopen. Waarom doet ze hem weg? Ja, onderhoud, gezin. Het is net niet de vorm die nu bij ons past. En ja, hij staat er al, ik heb hem al 12 jaar. Zelf gerestaureerd. Oh, zo handig ben jij? Ja, in ieder geval. Hoi! Ik doe mijn best. En jullie, en waar hebben wij de eer verdiend? Wat is, Nou ja, wij reden hier langs en wij, ik weet niet, kennen we Limburgsproten of... Ik ken Limburg proten, maar ik ben er niet zo goed in. En, Oké. en helemaal niet het Venlo's. Waar jullie, hoor ik dat goed? Oh ja, maar ik klets met de 3 mei uur. Ja. Maar wie maken dan de kiekers tijdens uit een keer? Als ze even de no kieks. Ja, Zit ik daar onderweg. iets? Ja, zet mij niks. Nee. Oké. Het is een programma, dat maakt niet zo goed. Het is een Ja. programma waarbij we leuk raken door de ganse provincie Limburg Ja. rijden. Ja. En als we ergens iets zien waarvan we denken van er zit een verhaal aan vast, dan gaan we erop af Ja. en dan levert dat ook hele leuke gesprekken op. Ja. Leuk. Want ja, als de zon uit de keer is, Ja. dan ga je ze ermee op vakantie en dat Zeker. levert weer prachtige Ja. herinneringen op. Ja, zeker. En dan hangt ze dat vouwwagentje erachter. Nee, dat is onze nieuwe vorm van kamperen. Kijk. En, want we hebben 2 kindjes en er komt er nog een. Dus dit is dan niet meer haalbaar. Met een gezin hierin, dat is toch echt voor 2 personen en dan kun je er goed in weg. Maar in de praktijk hebben er zoveel meuk bij jou dat dit eigenlijk niet meer de vorm is. Maar dit is wel, ja, ik heb er heel erg van genoten. Het was veel met gereden en veel met gekampeerd. Festivals. En het is een hele leuke blikvanger. Mensen zwaaien en lachen als je voorbij komt. Je hebt heel veel goodwill eigenlijk op de weg. Nou, ik zal het zeggen, als mijn dochter dit ziet, Ja, ik heb een dochter van net 17, ja, die droomt van roadtrips en Ja. die vindt het, en dat vind ik juist leuk, dat ook de jongere generatie ja. dit gewoon fantastisch Ja. vindt. Het is een iconisch busje en op een of andere manier blieft het dat ook. En ja, dus... Maar voor mij niet meer rendabel, dat is het ook niet helemaal. Het is ook, hij staat te veel stil, het is eigenlijk zund om hem zoveel stil te laten staan. En, ja, dus wij hebben besloten om hem weg te doen. Hoe lang is ze normaal? 2012 gekocht, 3 jaar hier in de schuur aan gesleuteld en geklust. En super naïef toen ik hem kocht. Ik dacht, ik ben deze zomer weg, maar dat... er waren iets meer werk aan. Dat was 3 jaar later heb ik hem kunnen laten keuren en toen voor het eerst de weg op, ja. Maar ging ze met de voet door de bojem in, bewijzen van? Of, Ja, zeker. Ja? Ja, hij was, ik had hem gekocht bij iemand en hij zorgde er goed uit, maar dat is altijd de valkuil. En op een gegeven moment begon ze hem te strippen en toen kwam er meer en meer roest. Dus de hele voorkant die snee, de hele bojem die snee. Achter bij de achterkant, bij de accu's, die viel er was doorheen. Ja, dat zie je allemaal niet op het eerste oog. Ah, ja. En je hebt dan een droom in je hoofd. En dat is een beetje wat mijn dochter had. Dat had ik toen ook. Dat romantische beeld. Dat romantische beeld, ja. En dat verblindt soms een beetje. Dat verblindt, ja. En daar hoop ik nou eigenlijk gebruik van te gaan maken. Door hem... ik hoop dat er mensen op afkomen Ja, maar die datzelfde voelen. Maar hij is wel ja, zo goed als perfect. Ik Oké. In ieder geval, hij reed goed en hij is... ik vind er zo de weg mee op. Maar daar is niet zoiets van, ik sloon hem ergens op voor mijn eigen kinderen later. Ja, hij stond hier al opgeslagen. Oké. En dat kan. Dat is, als hij niet verkocht wordt, dan ga ik niet concessies doen in de prijs. Maar dus hij hoeft niet per se weg. Maar voor ons is dit het moment om het te gaan proberen en kijken of dat er iemand... Wat is nou een van die allermooiste herinneringen aan dat busje? We zien wel met onze dochter wezen kamperen. Zij was 1 en toen zijn we naar Texel geweest. En ja, dat hebben we toen, dat was wel heel bijzonder. Om met een kindje, en dan hebben we er nog een gordel in laten zetten om het stuurlijke vast te kunnen zetten. En, dus dat was heel bijzonder.
op Texel. En wel een tent erbij gekocht die eraan vast zit. Omdat we met wat ik zei te veel spullen. En dus uiteindelijk sliepen we toch in de tent erneven. Maar het is gewoon heel leuk. En ja, eigenlijk al met al. Ik zei ook net tegen een vriendin. Als ik er weer in ga rijden, dan wil ik mij eigenlijk niet meer verkopen. Als je er midden op de weg zit, dan word je gewoon zo gelukkig van. Mensen die zwaaien, toeteren, duimpjes omhoog. Je zet een muziekje aan en je kunt eigenlijk los. Je kunt naar Zuid-Frankrijk. Maar dus het rijden erin is eigenlijk het leukste wat En weet je dat het meeste pien dicht? Of die vrouw, vriendin? Nee, ja. Ik denk mezelf wel. Mijn vriendin die support mij erin. Het is jouw keuze. Het is jouw... ik heb er de tiet en de euro's in gestoken ook. Maar het heeft mij ook veel gebracht. Ik ben geen monteur, maar ik ben er gewoon aan begonnen en gewoon gezegd, nou ja, dan doen we maar. Ik ben wel handig, maar ik had nog nooit een auto onder handen gehad. En uiteindelijk is hij er redelijk goed uitgekomen. Dingen kunnen altijd beter, maar dus de hele ervaring van een bus kopen en hem opknappen en hem laten keuren, en dat is allemaal wel heel bijzonder geweest. Ik zou het eigenlijk wel weer doen. Het had ook... En wie oud zijn die kindjes nou? 3 en 9 maanden. Oh! Ja, dus ja. Bijna tijd om weer naar Texel te gaan. Maar dan met thee. Ja, precies. Ja, nee, we zien net terug. We komen net uit Frankrijk. Met de vouwwagen. Dus dat, En wie bevelt dat? Dat is ook heerlijk. Ja? En lekker ruimte. Dat is met kindjes gewoon fijn. Als je een keer regen hebt, dan heb je gewoon ruimte om binnen te zitten. En dat is met deze niet. Ja, goed, je kunt er zitten, maar met een heel gezin, dan sloot hem elkaar op. En zet ze er dan iets heel moderns voor? Of ook weer iets ouds? Nee, dat is nou wel... Ja, modern is hij niet meer, maar een Volvo, die ook al 22 jaar is. Maar dat is wel moderner dan dit. Deze is uit 75. Hartstikke idee. Dus die is 47 bijna. Ja. Ja, ik hoop dat er iemand nog heel veel plezier van gaat hebben. Dat is maar dat zal toch wel? En het zal ook wel een beetje pijn doen als hij echt daadwerkelijk de oprit afreed. Maar ja. Maar de woonzee niet? Nee, ik ben hier wel opgegroeid in Venray. Ja. Maar momenteel woon ik in Bemmel met mijn vriendin. Dat is tussen Arnhem en Nijmegen. Dus daar ben ik 17 geleden neergestreken. En wie komt ze hier terecht dan? Dit zijn mijn ouders. Dus ik ben nu bij pap en mam. Ja, die wonen heel langs? Die wonen hier, ja. En dus, toen zei ze Louieke? Ja, Louieke. Ja, Jeuke. Wat vindt ze van de naam Louieke? Ja, ik vind hem kei leuk, maar wat vindt ze er zelf van? Ik ben eraan gewend. Ja? Dus ik vind hem een prima naam. Ja, ik vind het een leuke, het is een koppige naam is het. Nou, wat er nou gebeurt, het is een naam waar ik het even over heb. En dat heb ik eigenlijk altijd wel. Oh, Louieke, dat heb ik nooit zo gehuurd. Oh, is dat Limburgs, of is dat Belgisch, of is dat... Ja, dus dat is eigenlijk wat er veel gebeurt. Maar ook daar wenden aan en dat is... Nou ja, ik vind zelfs een gezellige naam. Ja. Zo van Louieke, ja, daar kan ze een pilsje mee drinken. Ja, dat is Ger, kom maar. Maar daarom zei ze van, Limburgs is, want er is al een tijdje weg dan. Ja, ik ben wel een tijdje uit de regio, ja. Dus ik zit al een tijdje in Gelderland. Maar ik kom wel altijd keer terug. Het is wel vastelovend en de kermis en verjaardagen hier van familie en vrienden. Dus het is wel een warm bad altijd om terug te komen. Ja. Maar nee, ik woon en werk elders inmiddels. Maar ja, dus zo gaat dat. En mijn vriendin, we zien op de Middenweg gewoon wonen. Zij kwam uit Doesburg. En, dus dat is een goede plek voor ons nou. Ja, en bij de Pielhaas kunnen ze een aardig feestje organiseren. Zeker, ja. Hier wordt ook geweldige muziek gemaakt. Zeker. Dus de komst nog altijd een keer terug. Ja, zeker. Ja, dat probeer ik wel altijd, ja. En nou met kindjes en zo, dat is een fase waarin dat allemaal wat lastiger gaat en oppasregelen en zo. Maar vanuit mij doe ik wel mijn best om hier af en toe weer neer te strijken. En weer soort reunietjes zien dat altijd. Als je dan met vastelovend de dorp in kan, dat is wel fijn. Ja, dus dat proberen we te blijven doen, ja. Gaaf. Ja. Ja, maar Louieke, ik ben er niet zo bang voor, joh, want die dingen die zijn zo gewild. Ja. En campers zien nou zo gewild. Ja. En daar hebben ze hem nog niet online staan. Nee. Dus, ik denk een half oor of een oor. Ja, maar het is nou we hebben het er nou over, maar het is echt, ik ben hem nou aan het poetsen en de buurtkant moet nog, dus niet te dichtbij filmen alsjeblieft. Nou, ik garandeer dus, Louieke, op het moment dat wij dit uitzenden, is de bus over een uur is hij gepoetst en dan als het goed is gaan we dan wat foto's maken, ja.
Ja. Enig. Ja. Een fornuisje? Fornuisje zit erin. Wasbakje? Mag ik even reclame maken? Of is dat... Kijk, hier, fornuisje. Och, wat grappig. Ja, dat is kei leuk. Heb je dat zelf gemaakt? Nee, dit is Dat allemaal zoals al. die vroeger afgeleverd weer. Dus dat zit er allemaal in, ja. Dus dat is hartstikke leuk. En hierboven sloopt er dan. Hier kun je een bed, klapt er uit. En dan naar de... En dan stap ze via dit, stap ze kun je erop. gewoon opklauteren. En dan naar de sloopplek. En hier kun je ook nog slopen, die kan ook nog plat. Ja, En dit herken ik. Ja. Van mijn eigen kampeerhok. Ja? Die Sander, dan kan ze, zo simpel kan het zien, hè. Want dat is belangrijk met slopen. Of, Ja, hè? slopen, ja, en koken. Stieten water passen, ja. Ja, zeker. Ja, dat ik de eier nee doe het panke rollen, bewijzen van. Precies, ja. Ja. Nee, dus het is ook kei leuk. En ja, dat is het ook. Ik kreeg ook altijd wel een beetje weemoed als je er mee bezig bent. Koelkastje? Koelkastje, zeker. Ja, dus voor de pilsjes die staan altijd netjes koud. Ja, ja. Ja. Ja, vroeger als er dan lui worden die een pilskoeien drinken met Louieke, dan moesten ze doorzien. Ja. Ja. Te gek. Nou, we moeten het er niet te veel over hebben, want dan Ja, dadelijk haal ik hem weer offline. Dat ze dadelijk een trunke weg moest pinken. Ja, precies. Ja.